Het is zo gewoon gebleven. De drie divas met Sokkerster. De drie nachtegaaltjes, de Maastrichtse Next Top Models. Hebben geen sheet op hun staart en ze zijn ondanks al het succes zo goed gebleven. Max Sokkerster. Goedenavond dames en heren. Geweldig dat je allemaal gekomen bent. Geweldig. Ja, geweldig. En 2, 3, Oh, nee, deed het niet! dat krijgt allemaal een lekker glaasje Moet de Flamouche. Dat is een heerlijke champagne. Geen Chateau Migraine, hè? Nee, ik sta mee onder een lamp. Ik ben er weg. Oké, ik heb nu wel gewerkt. Dames en heren, zoiets gewet. Gezien de populairste vrouwenband van Zuid-Limburg tot op Tilburg op touw. En ik ga oude liedjes zingen. Bijvoorbeeld een liedje wat we tot het allerlaatste behoren. Dat wordt een super hit. Dat worden alle wekelijkse tekst wat ik goed geschreven had. En dat wordt een hit. We beginnen met het eerste liedje. De harmonie. Met de harmonie op stap. Dat is nee, nee, nee. Let op met die hebt, die vult alles op. Kom maar op. Nee, dit is niet. Nee, ik niet. We gaan niet toes. Zie ik We worden toes. Ja, dan wil je niet niet. Kijk je op de oog. Sorry. Ja, die wat er gaat nou, we beginnen daar nog eens toesten. Dadelijk toesten we nog eens. De leuk die voortgeeft
nog wel. Ja, die heeft een tattoo. Laat een tattoo eens zien. Die is speciaal voor dit feest ingezet. Laat zien. Laat zien. Oh. Het volgende, dat zie je uiteindelijk ooit nog even door Gerard de Superstar aangekondigd worden. Dames en heren, kunnen we een spoor laten liggen, want het is slecht, dan wil je niet goed van. Ja, want we straks wel allemaal. Ik wou gewoon optreden met gewoon een microfoon. Ik ga doen, een microfoon, een tasje, een kabasje, een luteke, een klap, een bril, een hunneke, een trommelke, een hunneke, een gat, zieten. Wat hebben we nog? Wat hebben we nog? Schieten. Stola. Een badmuts. Een badpak. Een vieren. Oh shit, die is toch goed. Kijk die gezicht naar mij naar achter. Misschien is die over seks. Tieten, pielen. Wat kunnen we iemand? Dan kunnen ze met discussiëren over tieten. Ja. Wacht maar even. En vertelt er een schoenmop over de pielen. We gaan nu het podium af, dames en heren. Hey, help us. Hey, help us. Muziek. Oké, tot zo hè jongens. Hey, help. Welkom hier bij deze presentatie van die drie autourten. Oh, je had niet geweldig gezegd van Gisela, dat is de uitstijven vanavond, maar dat klopt toch niet, u? Ik ken die maar liefst al van voor de
Oorlog, ja. Ik mag het niet vertellen, hè. Ik mag het niet vertellen van Marlies. Maar Marlies heeft gisteren, kijk in deze dat zij is, hè. Ze heeft gisteren al lippen laten opspuiten. Marlies, klopt toch, hè? Ja, en vanmorgen kreeg ze er ook niet zo. Ja. Marlies, dat kind ze hebben, hè. Ja, ik ben maar alleen vanavond en ik moet me heel snel omkleden. De disjockey gaat even een muziekje draaien en dan kom ik zo bij u terug. Ik ben blij dat zoveel leuk gekomen zien. Ik zie veel bekende gezichten. We zijn einde voor het podium, dit is zo lelijk. Oh. Maar wel lekker, Harry. Eerst en dan gaat het. Lief leugen, we gaan een feestje maken. Even gaan muziek en ik ben zo bij u terug.